Vol verwachting wordt op trainingscomplex Quattrowoord wachten op Afonso Alves, de Braziliaanse meitrainer met de beloften. Maar de klok tikt terug en al wat komt, geen Alves. Die is importeren op het Abel Enzo stadion. Hiertoe zijn hem de formaliteiten, zoals paspoort en verzekeringen. De delegatie, daar ik erevoorzitter Riemer van der Velde bij zit, komt er dikwijls net uit. Het trainingsveld bloot dus leeg. En daarom zetten passen en publiek maar weer aan. We hebben geen enkele behoefte bij Heerenveen om iemand je 3 weken te horen die denkt van ik had het goede gevoel net. Nou, bij jou is man hier antwoord. En als dat net goed is, ja, dan is ook ze stap maar weer op vliegtuig en hier maar weer naar Brazilië. Dus dat denkt er door naar. Het lijkt wel een beetje op de komst van Sinterklaas. Iedereen is in volle opwinding. Het is allemaal heel leuk en aardig. Alleen het gaat om voetbal. En dat onder condities die Heerenveen stelt. Alves maakte tussen 2006 en 2008 namen bij Sportclub Heerenveen toch 44 doelpunten te matchen. Ik helle hij nog een keer het Braziliaanse alvertal. De spits is nu 22 jaar, had een skof blesseerd west en op het stuit zit er zonder club. Nou ja, in geval van twijfelen niet binnenhalen. Dus dat is de stand van zaken. Hij denkt er ja nog wel nee. Hij is bij de wedstrijd en morgen hebben we het antwoord. Wat Riemer van der Velde aangaf, daar zit geen woord Braziliaans bij. Het is allemaal keurig afgesproken. En dat betekent dat we ons aan die afspraken houden. En ja, daar kan Alves misschien anders over denken. Maar wat is aangegeven, als hij hier komt, dan moet hij een goed gevoel erbij hebben. Alleen dat wel onder onze voorwaarden.